We staan nu ver op het einde van het project. We zijn nog bezig tot eind maart. We zijn nu bezig aan de invulling en het herstel van de schietgaten in het rondeel. Verder zijn we ook bezig aan de laatste blokken van het natuursteenherstel aan de buitenkant. En dan beginnen we aan het metselwerk aan de achterzijde tot aan de margel-cordonlijst. Vervolgens beginnen we aan het opmetselen van de borstwering. En dan, ja, als die hoog is, dan zitten we ongeveer half januari zoiets. En dan beginnen we inderdaad met de dakbedekking en ja, met de verdere afwerking bovenop het rondeel. En als je terugkijkt naar de afgelopen maanden, hoe tevreden ben je als uitvoerder? De vakmanschap en van de jongens en de voortgang, dat gaat perfect. Het enigste nadeel is het Nederlandse weer. We zitten namelijk met veel regen. Het houdt gewoon op. Het is gewoon heel vervelend. We kunnen gewoon geen natuursteen plaatsen als het regent. Dus het is echt weersafhankelijk dat we nu een klein stukje achterlopen. Maar de einddatum, eind maart, dat blijft gewoon staan. Dat blijft. Je hebt eigenlijk hier met een heel team gewerkt, maar er waren er zeg maar een stuk of 4 collega's die eigenlijk vanaf het begin tot het einde zeg maar erbij zijn. Hè? Ja, dat zijn voornamelijk de hardsteenjongens geweest. In plaats, ja, die hebben de hele muur zeg maar gedemonteerd, gedocumenteerd, met de QR-codes voorzien en alles ingelezen. En die jongens, dezelfde 4 jongens, die hebben ook in principe weer de hele zaak weer opgebouwd. Daar moet je niet te veel in wisselen, want ja, dat moet gewoon één ploeg blijven. En dat loopt het beste en ja, dat werkt het beste. Ja. Ik werk nu al 31, heb Laudi en Mark Bokop, dat is de voorman. Die ken ik ook al 31 jaar, zeg maar. Ja, dat gaat gewoon perfect. Ook Ronald, die is nu een jaar of 5, 6 bij ons in dienst. Die samen met Mark, zeg maar, leert hij het vak. Puntjes op de i. Ger is van Woudenberg. Die past ook perfect in het team. Het loopt echt als een tierenlier. En verder hebben we nog Nick Rozema. Die komt nu ook bij ons in dienst, zeg maar, als social return. Ja, die heeft hier buiten de blokken verzameld, blokken in de rekken gezet. Gedocumenteerd waar ze staan, alles netjes bijgehouden en ook weer alles op de vraag van de jongens voorzien welke blokken dat ze moesten hebben, zeg maar, die hebben ze uit de rekken gehaald en ja, netjes allemaal klaargezet voor de volgende dag dat we de productie kunnen maken, zeg maar. Een mooi team zo te horen. Ja, absoluut. Zeer trots op. Ik ben Mark Bokop. Ik ben werkzaam bij Laudibouw en Plaanontwikkeling. Ik ben voorman metselaar restauratie met hoofdzaak natuursteen en mergel. Maar in principe doe ik allround en leermeester erbij. Ik ben Gert Timmermans. Ik werk bij Woudenberg Maastricht en ik ben metselaar. Ik ben Mick Rozema. Ondertussen al 38 jaar werkzaam in de bouw. Op dit moment nog werkzaam via een uitzendbureau, integratie. Maar het goede nieuws, 6 januari, vaste dienst, Laudi. Top! Ik ben Roland Timmers. Ik werk nu 3,5 jaar bij Laudi in de restauratie. Dus, en dat bevalt me prima. Dit is een stukje historie van Maastricht. En ik vind het fijn om dit samen met Laudi en Woudenberg weer opnieuw een oude stad te herstellen. En dat vind ik het schoonste wat er is aan de restauratie. Het leukste is, ja, je bent bezig met historie en met de oudheid. En ja, dan heb je het afgebroken. Dat is misschien de eerste wat dat heeft gedaan, na zo lang, veel jaren. En dan, ja, mocht je het ook weer herbouwen. En dat is schoon. Nou, ik ben ontzettend trots op mijn werk. Dus, het zit me in mijn hart en nieren, de restauratievak. Ik ben eigenlijk al bijna 35 jaar werkzaam bij Laudi. En ik ben begonnen in de restauratie bij Laudi en ik zit er nog steeds in. En, ja, dat heel erg voor. Ik vind het mooi. Het is altijd een uitdaging in de restauratie. Het is niet dat ze zeggen, ik span is mooi fruittuiken aan het begin. Het is een grote puzzel, maar dat maakt het nu net leuk. Het uitzoeken en alles terugbrengen wie het geweest is, door middel van foto's maken en het herstel maken ervan. Het is geweldig. Dat is echt mijn passie. Restauratie is mijn passie. Ik ben sowieso heel trots op mijn eigen, of op het werk wat ik doe. En als je ziet ook wie hier zo met die 5 cup, als je ziet wat ver in principe op hebben gezet, wat ingestort was, waar niks was, waar geen tekening van was. En we hebben dat toch weer zo met ons groepje van Woudenberg, Laudi, zo kunnen maken. Ja, daar ben ik daar best wel trots op. Omdat ze toch met een stukje historie bezig is.
En dat is ook wel een uitdaging. En daar ben ik wel trots op, ja, dat ik daar mijn steentje kan bijdragen. De grootste uitdaging wordt, we hebben het afgebroken. En dan is ook de uitdaging wel dagelijks of wekelijks om weer met de logen en met de blok op dezelfde plek terug te plaatsen als we ze gelegen hebben. En ook dan oplettend soms op details wat erin hebben gezeten, omdat we die ook in de tablet hebben opgeslagen met maten en alles. Dat die ook weer terugkomt op dezelfde plek. Mijn taak voor in groepsverband hebben we dan de blok meten, foto's maken van de blok, positie van de blok, details, foto's maken. En dat deden we met de telefoon. Die kwamen dan op de tablet. En het project heeft uit 4 fases bestond. Dus elke fase hebben we dat zo gedaan. Van bovenaf begonnen we met demonteren tot onder en weer van onder naar boven gemonteerd. En dan kunnen we kosten weer terugvallen op de tablet. Het leukste aan mijn werk, in principe het samenspel eigenlijk tussen de jongens onderling. Het werd een hechtere groepje naarmate de bouw langer duurde. Je vertrouwt elkaar blindelings op een gegeven moment en je weet wat je aan elkaar hebt. Het maakt het daardoor wel heel erg leuk om iedere ochtend gewoon weer vroeg op te staan, met plezier naar je werk te gaan en aan het eind van de dag te kunnen zeggen, topdag geweest. Gewoon met collega's die wat dezelfde passie en het hart voor het vak hebben. Door ligt hun werk veel goed. Die wat ook met plezier naar werk komen en dus ze denken gewoon dat we het joens van proberen te maken. En dat we samen dat weer gewoon, en dat vind ik het joens van het werk. En de hollige plezier en het genot doet voor elke dag weer te komen werken. Ja, ik moet zeggen, de combinatie met Ger, zeg maar, van Woudenberg, Ger is in principe de enige nog wat het langste hier heeft gezeten. En die werksfeer en de werkcombinatie met Ger en Woudenberg, daar kan ik niks verkeerds over zeggen. Dat is echt goed gegaan, de afspraken, samenwerken, dat is allemaal goed gegaan. Samenwerking wordt goed, vaak lachen en de ene leert van de ander. En ja, daar komt ze 's morgens ook van naar het werk, bij de slagerboeren. 's morgens in de keet en op het werk. Het is gewoon een leuk project waar we samen fijn hebben kunnen werken. Om heel eerlijk te zijn, trots ben ik zeer zeker. Maar dit is ook een project om trots op te mogen zijn. Het is toch iets wat je niet iedere dag tegenkomt. En nu kun je echt duidelijk zeggen van luister, dit hebben wij gemaakt en daar staat toch iets. En waardoor ook mensen die wij dus wel eens vaker spreken hier buiten de bouw, die hier ook wonen, naar ons toe komen en zeggen van wauw, schitterend. En dat doet je goed. Dat geeft je een voldaan gevoel en dat je weet, kijk, daar hebben we het voor gedaan. Ik ben zeer tevreden. Dus wie het wist het resultaat mocht er wezen. Het is exact nageboet wie het geweest is, door middel van foto's. Elke blok is genummerd geweest, elke lies is genummerd, alles is genummerd geweest. In beeld gebracht, foto's gemaakt. Het is exact blok voor blok teruggeboet wie het geweest is. En dan denk ik dat zich het goed neer heeft gezet. Dat het gedemonteerd is, hersteld is en dat het precies zo goed ziet wie het wordt. Ik ben tevreden over het werk als project wat we hebben gedaan. Echt het resultaat krijgen wat veel voor ogen houden. Wat we als werklui, maar ook van binnen, dat we dat echt voor ogen en dat we dat kunnen realiseren. Dan ben ik tevreden. En tot iedereen hier in Maastricht tevreden mocht zijn met het werk wat we hier hebben neergezet. En ben je tevreden? Ik ben tevreden. Ik ben echt tevreden. Wie het gaat en wie van nu, oké, we hebben een paar tegenstrijkers ook gehad, is altijd normaal. Maar wie we het allemaal hebben opgelost en wie we het samen met Lodi en met die andere jongens allemaal van Lodi en Woudenberg hebben gemaakt, ben ik zeer tevreden. Wanneer ik tevreden ben, allereerst moet ik voor mezelf tevreden zijn. Als ik het goed vind, dan vind je anderen het meestal ook goed. En in het algeheel, als ik het terug heb gezet wie het ooit geweest is, in betere staat. En dat het behouden kan blijven voor de generatie na ons, dan ben ik tevreden. Het moet er netjes bij staan, het moet er goed bij staan, het moet degelijk gebouwd zijn, het moet sterk gebouwd zijn. En dat de generatie na ons ook trots kan kijken wie het vroeger geweest is.